Ja, en ik heb ook nog Roderick aan de telefoon. Ook dat. En die ligt eventjes nu net, namelijk op het aanrecht. Ja. Ik stuur mijn locatie wel zo meteen door, ja? Oké. Okay. En wat ik dus nou ga doen, kom hier. Kijk eens. Dan pak ik dus de app hier, van hier. Mm-hmm. Dat is dus Tom Oil, die staat daar nu tegenwoordig, oké? Okay. Goedemiddag allemaal, welkom weer bij deze gloednieuwe vlog. Wij zijn Karin en Roderick. Roderick en Karin, ja dat zijn wij. Het is vandaag alweer zondag. Ja, 13 augustus 2023. En het is nu 3:00 in de middag. Ja, precies dat. Ik heb hier 3 hele lieve hondjes. Hondjes, ja hondjes. Honden dus eigenlijk, hè. Ja, honden. Ik heb hier Lady. Die lekker bruin wordt. Zoals jullie kunnen zien, heb ik jullie gisteren al verteld. Ik heb hier Lovely. Hé, Lovely. En haar zus, ja, ik heb het over jou. En haar zus, dat is Beauty. Hé, schatje. Ben je mooi? En jij moet niet zo piepelen. Nee, want dat maakt jou niet zo leuk. En zo lief, nee. Dus, ja, en ik heb ook nog Roderick aan de telefoon. Ook dat. En die ligt eventjes nu net, namelijk op het aanrecht. Ja, precies dat. Die heb ik nou dus weer bij me. Ja, helemaal goed. In mijn hand. En daar komt mijn andere liefstallige buurman aan. Hi! Die vindt het ook niet erg. Nee, precies dat. Oh, leuk. Die staat dus nu ook op de vlog. Dat is ook een buurman. Maar daar heb ik ook een hele verleden mee, zeg maar. Ja, een verleden, ja. Deels wel, maar dat komt wel goed. Maar ja, het is nou weer goed koek en ei, moet ik zeggen. En hij parkeert hem nou daar, want het is heel leuk. Van de week was het hier echt gewoon vol. Nou, jullie weten, ik parkeer wel eens mijn auto daar neer. Nou, dat had hij dus ook gedaan. En de volgende ochtend krijgt hij dus namelijk bezoek van onze grote vriendjes met zwart en gele strepen. En hij heeft dus ook een bekeuring. Maar van de eigenaresse mogen wij daar parkeren. Ja, dus ik weet niet, agenten van Den Haag of handhaving van Den Haag. Ik weet, als de eigenaar of de eigenaresse het oké vindt dat je daar mag parkeren, dat je dan ook daar mag parkeren. Maar ja, als jullie het zo leuk vinden om mensen te gaan parkeuren, waar het helemaal nergens op slaat, draait even terug of zo. Stomme, achterlijke. Mag ik dat zeggen? Ja, want ik beledig jullie nou niet in functie. Nee, want ik heb het tegen mijn camera. Hé, dat is handig. Ja, stel dat je achterlijke, vriendelijke, er zijn sommige vriendelijke inderdaad bij. Er zijn ook sommige niet vriendelijk, maar die even achterwege gelaten. Maar gewoon achterlijk. Ja, we zijn allemaal wel eens achterlijk. We zijn allemaal wel eens dom en stom bezig. Dus ja, daarom zeg ik al, achterlijke maloten, vriendelijke maloten, domme idioten. Nee, maar daarom zeg ik al, even gekkigheid op stokje. Ik ga jullie niet beledigen, want jullie doen ook jullie werk. Maar ik weet gewoon dat als er iemand zegt, en die heeft deze garagebox, deze eerste. Als diegene zegt van, joh, je mag daar parkeren. Ik vind het niet erg dat je dus ook daar mag parkeren. Dus ja. En jullie vinden het leuk om mijn buurman dus een bekeuring te geven. Maar dat vind ik dus niet zo grappig. Want het staat hier nog wel eens vol. Want er zijn ook mensen die niet kunnen parkeren. Die dus een hele grote ruimte tussen laten.
Kijk, ik heb dus een heel klein ruimte, zeg maar. Want dan kun je er nog mooi uit. Maar als mensen zich gewoon niet kunnen parkeren hier, dat is dan hun probleem. Maar dat is niet mijn probleem. Ja, hun maken het weer mijn probleem, want soms kan ik hier dus gewoon mijn auto niet parkeren. Dus dan ben ik genoodzaakt of daar op het terrein te parkeren, wat heel veel mensen niet leuk vinden, maar ook daar heb ik schijt aan. Want dat bordje en dat onderbord geldt namelijk niet. Nee, want dat is namelijk eenrichtingsverkeer, toch? Nee, het verboden in te rijden. Oh ja, en verboden in te rijden. Dus ja, ik weet niet hoe je dat dan wil hebben. Maar dit bord geldt dus en verboden in te rijden. Ja. Dus je mag je eigen trein eigenlijk niet eens op. Dus hoe dan? En van de andere kant mag je er wel op. Maar van... Sorry, hoe wat? Van de andere kant mag je er niet in met gemotoriseerd vervoer. Kun je een beetje harder praten? Want je staat nu op luidspreker en ik heb mijn camera aan. Oké, van beide kanten mag je er niet in met gemotoriseerd verkeer. Wel met de fiets en wel voetgangers. Nou, jullie hebben het gehoord, dus niet met gemotoriseerde voertuigen mag je er niet in, van beide kanten niet. Maar gelukkig kan je er ook vanaf die kant er niet in, nah, met de auto of wat dan ook, want er zit een slootje tussen daar. Daar zit een slootje tussen, dus dat is handig. Maar dit bord geldt gewoon niet, dus ja, dan heb je al een probleem. En het is nog niet afgesloten, dus iedereen mag er dan in, want het bord geldt niet. Dus, dat is weer even een feitje die jullie nu weten van de wijk hier in mijn straat. Als je weet waar ik woon. Woon, werkverkeer, precies dat. Dus ja, ik zou zeggen heffen, want ik word ook zometeen weer opgehaald door iemand. We gaan het zien hoe diegene het er weer vandaag af gaat brengen. Tot strakjes. Ik stuur mijn locatie wel zo meteen door, ja? Oké. Oh, je mag ze wel gewoon even loslaten op het veldje, hoor. Of ben je een beetje nou voorzichtig voor de handhaving? Dat ook, zegt hij ook nog. Nou, tot straks, schat. Yo, tot zo. Ja, de rijles gaat dus niet door. Van Manuela, die zou dus rijders hebben. Maar best wel heeft het even nu te druk met andere dingen. Met andere leerlingen die gaan rijden, zeg maar. Dus nou ga ik Manuela zelf even ophalen. Die vindt het ook leuk, want die heeft toch geen planningen. Dus ik ga dat lekker ophalen. Dus dat gaan we dus nu ook lekker doen. Dus ja. Deze heeft een trekhaak achter. Wat zeg ik? We gaan gewoon Maantje even ophalen nu. Gezellig. Manuele ophalen. Die wordt ook mega groot hoor, Willy. Mee. Jij kan ook niet rijden, vriend, maar oké, maakt niet uit. Nee, daarom zeg ik al, we gaan naar Manuela ophalen. Dag Willy! Dus, ja, dat zeg ik, we gaan Maantje ophalen. Ik ga even mijn internet aanzetten, zo. Mijn wifi even uit. Mijn wifi-punt, dat is stikke fijn. Ja. Gezellig, Manuela! Manuela! Zal ik het pesten zometeen? Even een nummer opzoeken met Manuela. Ik heb een heel leuk nummer voor de zometeen. Dus, jullie weten waar ik dus naartoe ga. En dan checken jullie mij weer later. Dus ik ga even opbergen. En wat ik dus nou ga doen, kom hier. Kijk eens.
Dan pak ik dus de app hier, van hier. Mm-hmm. Dat is dus Tom Oil, die staat daar nu tegenwoordig, oké. Okay. Want dan krijg ik dus elke keer per 1 cent liter, 1 cent per liter krijg ik dus korting. Oké. Okay. Pomp 5 heb ik eigenlijk altijd. Nou, €2,01, nou dat wordt dus wat minder, zeg maar, bevestigen. En dan kan ik nu tanken. Ja. En dat doen ze dus ook. Ja, als iemand gewoon een slechte been is, dan weet je wat er voor je gaat. Wanneer dat de normaalste zaak van de wereld is op Bonaire. Nou, we gaan meteen. Ze al naar je toe. Het is echt druk daar hoor. Ja, dat zal. Niet qua mensen, maar qua tanken. Want er zijn maar 2-3 tankstations op het hele eiland. Ja. En dit ruikt zo lekker, hè, weer. Ja, ik vind het heerlijk. Vroeger had ik zo'n kelder die rookte maar. Zat ik de hele tijd... Maar het is hartstikke ongezond. Ja, tuurlijk is dat ongezond. Ja, maar dit is wel lekker. Maar als 10-jarig meisje, weet je dat niet? Dan zit je maar... Ja, maar weet dit... Je? Oh, ik vind het heerlijk. Ja, je bedoelt dat ruiken, toch? Ja, gewoon. Oh, ja. Of dit die benzine, gewoon tanken. Gewoon die benzinegeur vind ik heerlijk. Ja, benzinegeur is lekker. Dat is echt gewoon lekker, waarom weet ik niet. Maar... Nee, ik heb dat ook. Benzinegeur? Oh, heerlijk. Ik vond dat ook. Ik vond dat 50 ook. Euro. Zit er al sowieso al in. Ja. Jij rijdt. Ik rij ook niet zuinig, bijna, nee, dat weet ik. Dubbele huur wat je betaalt in je auto en thuis. Ja, bijna wel. Ja. Nou, €70 zit er ook allemaal weer in. Hé, hey, ik wil 36 cent korting hebben. Oh. 36 cent, ja. 36 cent korting. 36 cent korting, yay! Ja, ik vlog ook, hè. Dus, maar dan had je wel denk ik in de gaten. Ja. Weet je weer. Dat is leuk, man. Nee, maar bij de benzinepompen krijg je wel vaak en de leukste gesprekken. Ja. Want ik film hier altijd en dan is van... Maar wat ben je aan het doen dan? Ja, ik vlog. Oh, hoe kan ik je vol... Daar staat mijn Insta en daar staat ook mijn link. Oh, dat ga ik gelijk doen. Top, helemaal goed. Ja. Nou jongens, ik ga wat halen. Waar zullen wij wezen? Bij onze andere grote vriendjes. Ja. Lang niet meer geweest hier, hè? Lekker even weer, hè? Gewoon even sneupen kijken. Even wat anders. Ja, weer eens even wat anders, ja. Dat is ook wel eens een keertje weer fijn om even te kijken, te koekeloeren. Ja. Nou, precies dat, zeg ik. Hè? Huh? Nee, hou je mond. Nee. Nee. Dat is niet lekker. 7,50 per kilo, schat. Dat is niet veel. Nee. Dat valt inderdaad mee, ja. Dat valt inderdaad wel mee, ja. En de rijst, hoe duur is die de rijst? Hier? Nee, gewoon. Ik ben gewoon aan het kijken, maar. Wat jij zegt van... Geen idee hoe en wat. Geen idee. Ja, dat is... Dat is deze, denk ik. 16 euro per stuk. Een grote zak. Ja. Maar ik koop deze eigenlijk altijd, zeg maar. Nee. Ik zeg alleen, ik wil gewoon weten hoe duur het is. Dan moet je niet zeggen dan en dan doe je dat toch. Nee, ik wil gewoon weten hoe duur het is. Klaar, punt. Weet je niet hoe duur het is? Nee, dat weet ik dus niet. Oh. Als je het koopt, weet je het toch? Roos nu dus een karretje halen. Wat leuk. En ik ga nu even ergens anders naartoe lopen, wat ook leuk is. Oh ja, joh. Kom nog. Maaltijdsalade is gewoon bijna dik. €5, hè. Ha! Hoe dan? €5 voor een maaltijdsalade. Dan kan ik het zelf nog maken ook. Macaroni, dat soort dingen erin. Alles handig. Hé. Nou, het zit wel redelijk vol met... Zullen we kijken, wat zit er allemaal in? Alleen nog zeker even opbakken of wat. Kriteltjes, ja. Nou, kan ik het erg goedkoper halen zometeen nog. Nope. Waar is er ook? Nog geen idee.
Een deegbol. Ja, ja. Het staat helemaal nergens op een deegbol. Hier, 4 euro. Nou, dat was voorheen 2,50. Een euro. Nou, ook niet. Geen zin in. Ik begin er niet aan. Daar zeg ik al, ik weet niet waar Ro is. Ah, schat. Schat. De bakker is ook niks voor jou. Ga maar kijken. Ga maar kijken. De bakker is al helemaal niks voor jou. En misschien spaghetti met weet ik veel wat. Ja, kom maar. 50 cent. 50 cent. Alweer 50 cent. Een spaghetti en tomatensaus, 2,50. Maar ik zeg net al tegen de kijkers, zulke salades waren eerst altijd 2,50. Ja. En nu gewoon 4 euro. Het staat helemaal nergens op. Ja, nou dat denk ik niet. Nee. Zelfs stickertjes uitprinten. Nou, bijna wel. Zou je bijna doen, ja. En maar hoe was de kaas die ik je had gegeven? Wat zei je nou? Ja, en deze pad is veranderd, jongens. Want wat hier stoel staat, dat stond dus eerst daar. Ja, dat is vervelend. Of was dat bij die andere pad? Ja, dat was bij die andere pad. Hè? Huh? Ja, joh. Staat helemaal nergens op. Dat was zeker bij deze pad. Dat denk ik wel, dat het bij deze pad was. Ja. Nee, dat was bij die pad. Ja. Is handig, hè? Dat is ook bij de overheid. Is handig, hè? Kijk, bij deze pad is het veranderd. Wat hier staat, nu, stond eerst eens daar. Ja. Handig. Niet handig. Totaal niet handig. Nee. Totally not. Ja, en dan zelf yoghurt erbij doen. Heb je yoghurt, mango yoghurt? Thijs, wat? Zie Rasje, mayo? Oké. Okay. Thijs? Sriracha? Oké, sriracha. Ja, ja. Die vent van mij sport niet helemaal, hoor. Volgens mij ergens. Ik weet niet wat er aan de hand is, maar... Die vent van mij sport gewoon niet. Nee. Jij spoort niet, wist je dat? En want je hebt ook geen sporen onder je schoenen. Maar je laat wel je sporen na. Lekker voor je. Huh? Kutku. Wat? Kutku. Even iets duidelijker praten. Ja, dat weet ik niet. Kutku. Gaat er zo? Ja, ik... Ik kan dat niet lezen, hoor. Kutku? Wat is dat? Oh, tuk-tuk. Ja, oké, het zou wel. Ja, tukkie-tukkie cookies. Is helemaal fijn. Is goed met je. Hier staat eten en daar staat ijs. Ja, dat is fijn. Klopt. Nee. Maar er zijn nog wel meerdere dingen en die niet kloppen. Dus het scheelt weer. Discriminatie. Ja, dat is helemaal fijn. Ja, dat is fijn. Is helemaal goed met je. Wel lekker wezen. Geen idee. Dus. 1,99 was. Ja. Ja, alles wat duur, schat. Alles. Ja, behalve mijn loon, dat wordt niet duur. Wat? Behalve mijn loon, dat wordt niet duur. Nee, dat is waar. Ja, alles scheelt, hè. Aardappelschillen kan je ook. Ja. Weer een extra zitzak van een pizza. Nee, ga ik niet doen. Geen zin in.
Nee. Toppenhuis, ja. Ik ga het wel even wegbrengen naar zijn werk. Ook een hele goeie. Ja. Precies dat. Dus ja, ik ga lekker Roo naar zijn werk brengen. Jee. Joepie. Dus dat ga ik dus nu lekker doen. Ja, Roo lekker naar zijn werk brengen. Jo, ik lekker wel. Moeten we daar even wachten? Oh, goed. Goedenavond. Dankjewel. Bonnetjes zitten bij. Oké, top, dank je. Even kijken, bonnetje. Ja, okay, top, dank je. Kijk, want nou is hij wazig, dus dan pak ik hem daar en hij is weer helder. Ik krijg hem zo wel. Maar hij zit precies waar jouw stoel op staat, zeg maar. Ja, precies eronder. En dat is zo smal als ik weet niet wat. Zo, nou. Wie kan het parkeren, Karin of Karin? Hé, hey, jongens, ik weet niet, hè? Maar dit is echt millimeterwerk, maar ik heb geen enkele auto geraakt, zoals jullie kan zien. Helemaal niks. Het is echt gewoon millimeterwerk. Kan je er nog tussen lopen? Nee. Dat gaat dus niet meer, maar ik zal mijn lamp even aandoen. Zo, is beter. Maar ja, daarom zeg ik al, dit is millimeterwerk, jongens. Dit is en dit heet dus parkeren. Ja. Maar ik ben blij dat ik nu nog eventjes een foto, nou ja, het eventjes op film heb. ik dus er nou niet tegenaan sta. Dus als er iemand naar me toe komt van, hey joh, je hebt er tegenaan gezeten. Nee, ik heb er niet tegenaan gezeten. Het staat nu mooi op film. En het staat ook zeker mooi op de foto die ik naar mijn moeder heb gestuurd. Dus kijk, daar is ik al. Het staat ook gewoon op foto. En dus ja, dat is handig. Nee. Dus ja. Dus ik kan parkeren. En het lijkt inderdaad dat ik er tegenaan zit, maar dat is dus niet zo. Nee, helemaal niet. Dus, en dan heb ik hier op het ei ruimte over. Nou ja, oké, ik sta goed, ik sta netjes. En diegene heeft ook op tijd ruimte, dus moi. Ja, netjes toch? Ja. Ja, lieve schatten, ik lig inderdaad weer gezellig op bed. Jullie zien het goed. Maar dat betekent dus wel dat ik deze vlog ga afsluiten. Dus vond jij dit weer een leuke en gezellige vlog? Ik zou zeggen, vergeet dan zeker hier beneden niet te abonneren. Doe het duimpje maar eventjes omhoog. Laat een like achter. Ja, dus duimpje, like, abonneer en reageer. En de hele rattenplan. En dan ga ik zeggen, dank jullie wel voor het kijken. En graag tot morgen bij een gloednieuwe vlog. Ciao.